Fabio Jacobsen, net voor de start in zijn Huisterveen. Hoe voelen de beentjes? Ja, wel goed. Ik heb er zin in. Het is een mooi parcours. En, vroeger toen ik bij de jeugd reed ik veel criteriums, dus ik weet wat het is en ik vind het leuk. Ik heb er zin in. Een vreemd jaar achter de rug, veel gewonnen ook. Hoe staan de beentjes er vandaag op om vandaag te winnen? Ja, dat is wel het doel. Ik heb 2 sterke ploegmaten bij en we gaan proberen er een sprint van te maken. En dan hoop ik dat ik mijn handen in de lucht mag steken. Je zei al veel criteriums gereden. Wat is de grootste uitdaging vandaag? Ik denk straks als het misschien gaat regenen om voorin te zitten en op de fiets te blijven. En uiteindelijk zorgen dat het een massasprint is. En dat ik hier goed zit in de laatste 200 meter. Je sprintsnelheid is helemaal terug, hè? Ja, dat denk ik wel. Dat kan misschien nog net iets beter, maar dat zijn die laatste paar procentjes en die hoop ik deze winter weer te pakken. Want je wint veel. Mooi dat je hier in Zuidveen bent en ik wens je heel veel succes vandaag. Dankjewel, ik ga mijn best doen. Jacobsen, Viviani, Bernal!